Nou, ik ben Marnix van der Bent. Ik ben 23 jaar en ik ben momenteel aan het afstuderen bij Monta Packing. Ik ben bezig met blockchain. Nou, blockchain is een gedecentraliseerd computernetwerk waarbij elke computer in dat netwerk een eigen kopie bijhoudt van een groot boek, om maar zo te zeggen. En in dat groot boek staan allerlei transacties, bijvoorbeeld voorraadmutaties. Nou, dit gedecentraliseerde netwerk dat wordt door niemand eigenlijk beheerd. Iedereen kan zelf in zo'n netwerk stappen of eruit gaan. En zodra een bedrijf zoals of een leverancier of Monta Packing een voorraadmutatie toevoegt aan dat netwerk, dan gaat dat hele netwerk controleren of dat die transactie klopt. En als dat zo is, dan neemt het hele computernetwerk die transactie op. Met als gevolg dat die transactie, die voorraadmutatie, eigenlijk permanent en onaanpasbaar is vastgelegd in de blockchain. Nou, Monta Packing kan blockchain gebruiken door een compleet systeem te ontwikkelen en op te zetten met haar partners en klanten. Dat er eigenlijk voor zorgt dat de koppelingen tussen de klanten en verzenders en eigenlijk iedereen in het logistieke netwerk, dat die worden verminderd. En dat daarvoor dus blockchain wordt gebruikt als netwerk om informatie uit op te halen en in op te slaan. En daarmee kunnen we dus in feite alle verzendingen, alle pakketten kunnen we traceren van begin tot eind van de logistieke keten. Nou, ik hoop dat we hiermee een fantastisch protocol kunnen gaan ontwikkelen.